belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De rechter deed gisteren een uitspraak in een kort geding dat het CMC-ziekenhuis tegen de overheid had aangespannen. Volgens de rechter moet de overheid 17 miljoen gulden aan het ziekenhuis betalen dat ze onterecht hebben ingehouden. Het gaat om een korting van 12,5% op de personeelskosten, die volgens de rechter echter gewoon betaald moet worden. Verder hebben de twee, de overheid en het ziekenhuis, nog een dispuut over de aanpassing van de tarieven. Daarover heeft de rechter gezegd dat ze het beste een bodemprocedure kunnen beginnen. Een opmerkelijke situatie gisteren toen parlementariër voor de MFK Eduard Braam een bezoek bracht aan de gouverneur. De pers wachtte hem op en na afloop zei Braam alleen dat het een gezellig bezoek was geweest. Hij wilde niet zeggen waarom de gouverneur hem had gevraagd langs te komen. Braam is beoogd minister van Justitie in het nieuwe kabinet Pik Pisas. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratidão, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Vertegenwoordigers van het Curaçaose bedrijfsleven zijn boos op de huidige regering. Volgens hen wordt er niets gedaan om het bedrijfsleven te helpen tijdens de coronapandemie. Dat zei plaatsvervangend voorzitter van de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao, Reinhold Curiel, gisteren tijdens een gezamenlijke persconferentie van verschillende werkgeversorganisaties. Bijna 1,5 uur lang lieten de vertegenwoordigers van de organisaties weten dat de regering verkeerd handelt voor wat betreft de Curaçaose economie. Ze vinden het vooral kwalijk dat ze niet gehoord worden door de regering. Curaçao prijst zich volledig uit de toeristische markt, dat zegt Maria Helena Severina Rojas, managing director van Chata. Gisteren tijdens een persconferentie gaf Severina Rojas aan dat toeristen op Aruba met open armen worden ontvangen, maar op Curaçao niet. Een Nederlandse toerist kan alleen komen als hij of zij 2 keer is gevaccineerd, voor vertrek een PCR-test heeft gedaan en 3 dagen na aankomst een antigeentest moet doen, met allerlei bureaucratische rompslomp, aldus de managing director van Chata. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het aantal actieve coronabesmettingen op Curaçao blijft erg laag. Gisteren was er sprake van 1 nieuwe besmetting en dat betreft een geïmporteerd geval, zo schrijft de Extra vandaag. 4 mensen zijn uit de isolatie gegaan en in het ziekenhuis liggen nog 15 coronapatiënten, waarvan 6 op de intensive care. Werknemers van de PSB-bank zijn erg ontevreden over de plannen die de overheid bekend heeft gemaakt. Dat zegt MFK-voorzitter Citré van Heijdorn vandaag in de Extra. Volgens hem zal de PSB-bank een compleet digitale bank worden, wat betekent dat er 150 werknemers naar huis zullen worden gestuurd. En dat is iets anders dan de overheid in eerste instantie aan de werknemers had voorgehouden, aldus van Heijdorn. Minister Steven Kroes van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport blikt vandaag terug op zijn ministerschap. In de Extra zegt hij onder meer dat als de overheid het niet kan,
andere instanties de sportvelden moeten ontwikkelen. Zo heeft hij tijdens zijn ministerschap verschillende velden in handen gegeven van onder meer oud-honkballers en andere organisaties. Op die manier kan er volgens hem beter gewerkt worden aan het in stand houden van de sportcultuur op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.